Weer van de morgen nog glopende koud met lege gevoelstemperaturen. Maar vanmiddag op de Wienem Del en wie het een stuk beter te doen. We gaan ik uit terug wat zinnen, maar ik wil wat bewolking. En we gaan ik in de middag wat te maken met wat delslag, een beetje sneeuw. Een paar hele lichte sneeuwbuikers van de Noordzee. Joenen vannacht ben die sneeuwbuikers weer voort. En dan denk ik dat wij een afwisseling krijgen van opklarings en bewolking. En daarbij zak je de temperaturen staan gewoon in de ruut naar zo'n -2 en -5 graden. De wind zwakt tot matig en die komt uit het eersten en zuideersten. Dan gaan we uit waar van morgen. Ik denk morgen dat we bewolking hebben en uit en terug zinnen. Het bloot denk ik droeg. En de temperaturen die komen te lezen om de bij de 1 graad in de plus. De wind is zwak tot matig en die komt uit het eersten en het zuideersten. Dus dat zal ik morgen net meer zo heel koud aanvullen als Joert en Juster. En dan ben we aan het fruitzucht voor de komende dagen. En dan beginnen we met tonsie. En dat wordt een hele interessante dag. Dan krijgen we te maken met een actieve storing vanuit het westen. En die brengt dus sneeuw en bewolking. De sneeuw staat voor ons op het programma in de middag. En in de jontijd gaat die sneeuw dan staren gewoon oer in wat regenwetter. Temperaturen nu daar zijn 1 of 2 graden in de plus. Vreed en sneeuw hebben we nog hogere temperaturen. Dan zeggen we 4 tot 6 graden op de thermometer staan. En het waarbeeld valt eigenlijk best nog wel ta. Meestentijds droeg. Als er wat valt, dan is dat misschien in de vorm van een drupke rein. Maar ik denk dat het meestentijds bewolkt is. En zodat het nou zul die winterdip dus even wat trok in. Maar die noordoostelijke wind die komt tak om een week weer waarom. En dan kan het ook wel eens wat kouder worden. Nog een offenke, jong verder.